ben Sibian en morgen emigreer ik naar Duitsland. Together met mijn vriendin zeker heen. Wij praten onderling Fries. Een beetje wat je horizon verbreiden ziet. Ja, het is aardig, maar had het nog kijk naar net zo goed voor als Berlijn. Als ontwerper zorg ik naar de omjouwing. Ik vind het heel belangrijk om dingen dat te voegen als ze echt nodig binnen. Ik ga graag uit van besteden omjouwing, van context en ik denk dat het heel wichtig is om net alles altijd compleet oernij te willen. Wat spijtig dat het nou weer kijkt in het Hollands opschrijven is. Ik ben altijd wel van het Fries schrijven, maar... Keukenglazen mokken, dat is al een stuk beter. Zo kamer krijgt het woord kapitel zien. Wat in het Fries hartstikke bezit, maar in het Duits dus eigenlijk. Ik denk dat ik maar weer gewoon Sibian hiet daar. Wil ik hier in Nederland regelmatig Sibian hieten.